Kinderen moeten beter leren lezen, want de gevolgen van slecht kunnen lezen zijn groot. En iemand die onvoldoende kan lezen, kan op latere leeftijd heel veel problemen tegenkomen. Op je werk, op je inkomen, op je opleidingsmogelijkheden. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Thomas gaat op jacht naar zijn eerste EK-titel. En al is het van korte duur, er kan weer worden geschaatst. Goedenavond. Het leesniveau van kinderen is onder de maat. Daarom heeft het Rijk geld beschikbaar gesteld om het lezen op scholen te verbeteren. Want niet of slecht kunnen lezen kan grote gevolgen hebben op latere leeftijd voor bijvoorbeeld de gezondheid. In Zeeland wordt het geld vooral gebruikt voor schoolbibliotheken en leescoaches. Oh, kijk, zegt Berend, er is post. Een brief. Boer Boris zegt, hij schrijft... Helaas moet ik vertellen. Peuters van kinderopvang Lien worden voorgelezen in de bibliotheek van Vlissingen. De bibliotheek en de kinderopvang werken samen omdat ze het belangrijk vinden dat kinderen zo vroeg mogelijk met taal en lezen beginnen. Want wie daar vroeg mee begint, heeft later een voorsprong. Wat zou er nu gaan gebeuren? Nederlandse kinderen lezen steeds minder vaak en ze vinden lezen ook steeds minder leuk. En dat is zorgelijk, want het vergroot de kans op laaggeletterdheid. Landelijk is er nu 74 miljoen beschikbaar om kinderen weer meer aan het lezen te krijgen. En de bibliotheken en scholen die moeten daar samen voor zorgen, onder meer door meer boeken, de scholen in te brengen. Als je naar de geografie van Zeeland kijkt, dan is niet voor elk kind een bibliotheek in de buurt, zeg maar. Dus een bibliotheek op school is heel erg belangrijk. Dat ervaren ze ook op deze school in Middelburg, waar ze sinds kort een biep op school hebben. Nou, de kinderen die bij ons op school nu komen, die zijn automatisch lid van de Zeeuwse bibliotheek. Dus alle kinderen hebben de toegang tot boeken, heel veel verschillende boeken. Dus dat maakt het natuurlijk zo ontzettend mooi. En kinderen hoeven niet meer zelf naar de bibliotheek, maar we kunnen het gewoon op school aanbieden. Je wilt dat alle kinderen dezelfde kansen hebben. Dat is bij ons op magistraal heel belangrijk, kansengelijkheid. Je wil dat iedereen toegang heeft tot kennis en dat kunnen we doen met deze prachtige bibliotheek. Kinderen stimuleren om te gaan lezen is nodig om laaggeletterdheid tegen te gaan. In sommige Zeeuwse regio's heeft een flink aantal inwoners moeite met lezen. Dat blijkt uit cijfers van de Stichting Lezen en Schrijven. De gemiddelde laaggeletterdheid in Nederland is 12%, maar op Schouwen-Duiveland en Tolen is het 16%. Dat is zeker heel zorgelijk en daarom is deze leesbevorderingsimpuls van zo groot belang. Lezen is een wapen tegen laaggeletterdheid. En iemand die onvoldoende kan lezen, kan op latere leeftijd heel veel problemen tegenkomen. Op je werk, op je inkomen, op je opleidingsmogelijkheden, op je gezondheidsvaardigheden. Het raakt aan heel veel aspecten van het maatschappelijk leven. Alsjeblieft. Voor allemaal een boekje. Kijk eens. Het staat erin. Boer Boris die aan het scheppen is in het zand. Ook het VMBO, het praktijkonderwijs en het beroepsonderwijs kunnen een beroep doen op die pot met geld. Nederlanders die in eigen land op vakantie gaan doen dat dit jaar vooral in Gelderland, Limburg en Drenthe. Zeeland staat op de 4e plaats, blijkt uit cijfers van het Nederlands Bureau voor Toerisme en Congressen. 1 op de 5 mensen die op vakantie gaat doet dat in eigen land. De rest wil naar het buitenland en dan vooral met het vliegtuig. Vorig jaar wilde nog 1 op de 4 Nederlanders in eigen land op vakantie. Bij Douw in Terneus is sinds vanmorgen een grote vlam te zien. De fabriek is aan het afvakkelen als gevolg van een procesverstoring. Daarom moet overtollig product dat nog in de leidingen zit worden verbrand. Er zijn volgens Douw geen gevolgen voor het milieu en de volksgezondheid. Behalve een grote vlam kan het afvakkelen ook voor geluidsoverlast zorgen. De politie onderzoekt een ontploffing op oudjaarsavond bij een woonzorgcentrum in Oost-Soeburg. Een brandende fles werd tegen de gevel gegooid die vervolgens ontplofte. En toen medewerkers naar buiten gingen om op de brandweer te wachten, werden ze bekogeld met zwaar vuurwerk. Getuigen worden opgeroepen zich te melden. Morgenavond, dan begint het Nederlands handbalteam aan het Europees kampioenschap in Duitsland. Bij de oranje selectie zit voor het eerst in 40 jaar weer een Zeeuw, Thomas Houtenpen uit Middelburg. De debutant kijkt uit naar zijn eerste eindronde.
Vlak voor de kerst was het verlossende woord daar voor Thomas Houtenpen. Nadat hij eerst al bij de voorlopige selectie zat, overleefde hij ook de eindschifting. Hij mag voor het eerst naar het EK. De blijdschap was echt groot. Ik had er op zich vertrouwen in dat ik erbij zat. Omdat ik bij de oefenwedstrijden veel heb gespeeld en het ook goed ging. Alleen het bleef natuurlijk spannend. Helemaal met de concurrentie op mijn positie. En dat ik er uiteindelijk bij zat, toen ik die mail kreeg, was ik wel echt heel blij. Ja. Zeker weten. Voor de pas 21-jarige Houtenpen is het de bekroning op een uitstekend kalenderjaar. Want in april vorig jaar debuteerde hij in Oranje. Komt het dan ook al wel eerder dan jij misschien had verwacht? Ja, op lange termijn wel. Alleen ik denk dat als je op korte termijn kijkt naar hoe het de afgelopen jaren is gegaan, dat het eigenlijk wel een logische vervolgstap is geweest. En ik ben er super blij mee dat het nu al is gelukt. Helemaal omdat we ook het EK in Duitsland spelen, waar ik ook speel nu. De Middelburger handbalt in Duitsland bij TBV Lemgo. Daar speelde hij het afgelopen jaar steeds vaker in de Bundesliga. Het was genoeg om Staffan Olsson, de Zweedse bondscoach van Oranje, te overtuigen. He is one really big talent and he has developed the last 1 or 2 years and he has more and more that he played in Lemgo and I mean the German First League is a very good league and for me he is a really interesting player. Op handballend gebied denk ik dat ik steeds volwassener ben gaan spelen en steeds meer ervaring meeneem. Dat merk je wel in de Bundesliga, omdat de druk elke wedstrijd gigantisch is. En dan merk ik toch wel dat ik een stapje voor heb als ik dan terugkom bij het Nederlands team. Ik denk dat dat wel mijn grootste ontwikkelpunt is. Dat ik rustiger ben gaan spelen, dat ik volwassener ben gaan spelen en meer verantwoordelijkheid kan nemen. Houtenpen speelt als middenopbouwer en moet van daaruit het spel dirigeren. Een taak met veel verantwoordelijkheid voor een jonge speler. Het is dus hopen op speelminuten. We have taken him out because we hope that he can help us and I'm quite sure that we will see a lot of him for the national team for a very long time because he's still young. So now we will see if he will get some minutes already in this European Championship or not. I don't know that before, but I'm feeling comfortable with having him in my team. Oranje, dat pas voor de 3e keer op een EK staat, kan Houtenpen nog wel eens hard nodig hebben. Er zijn veel blessures. De doelstelling blijft toch ambitieus. Ik denk dat we 2 wedstrijden in de pool eigenlijk moeten winnen. Tegen Georgië en Bosnië. En dan bereiken we de main round. Uiteindelijk doel eigenlijk top 10, zodat we nog voor de Olympische Spelen kunnen kwalificeren. Alleen het eerste doel is naar de main round komen in Hamburg. En Houtenpen begint met het Nederlands handbalteam morgenavond om 6 uur aan het EK. En Georgië is dan de eerste tegenstander. Inwoners van Tholen kunnen vanaf nu de vieze luiers van hun kinderen apart weggooien in een luiercontainer. De container is ook bedoeld voor incontinentieluiers. De gemeente doet dit om het aantal kilo's restafval per gezin terug te dringen. Ik zit zelf met 2 gehandicapte jongens en die gebruiken ook incontinentiemateriaal. Wij hebben vaak gezegd tegen elkaar van als we deze luiers niet hadden, wat zouden we dan weinig afval hebben. 550 mensen hebben al een pas aangevraagd voor de afvalbak die gratis is te gebruiken. Ja, dit is ideaal. Echt waar. Dat is natuurlijk voor alle mensen, ook met kleine kinderen en mensen die incontinentiemateriaal gebruiken, is dit een ideale oplossing. Wonenden hoeven volgens de gemeente niet bang te zijn voor stankoverlast. De luiers liggen ondergronds en de container wordt regelmatig gelicht. Kunstenaar Willem de Haan bivakkeerde 3 maanden in het Watersnoodmuseum als onderdeel van een kunstproject. Je ziet natuurlijk heel veel overstromingsbeelden in het museum, maar ook over de rest van de wereld nog steeds veel overstromingen gaande nu. En beeldend verandert daar het landschap gewoon heel erg van. En huizen gaan er ineens uitzien als eilandjes of bootjes die uit het water steken. Geïnspireerd door de beelden in het museum bouwde hij een dak met een buitenboordmotor. Ja, dat dak wat uitsteekt uit het water, ik vond dat een heel iconisch beeld. En ik dacht wel van is dat echt iets typisch Zeeuws? Maar uiteindelijk blijkt dat dat een wereldwijd fenomeen is. Waar ik graag een eigen versie van maak die misschien iets hoopvoller is. Ik dacht ik maak een versie waarbij juist wat vrijheid wordt gegeven. Waarbij degene op het dak wat autonomie terugkrijgt. In totaal 10 kunstenaars gaan aan het werk in het museum met de watersnoodramp van 53 en de huidige zeespiegelstijging als inspiratiebron.
Ja, hoe lager de temperatuur, des te hoger is de schaatskoorts. Na 2 nachten vorst kon er vandaag voor het eerst volop worden geschaatst. Op ondergelopen voetbalveldjes, parkeerplaatsen en weilanden. En hoewel schaatsen een beetje in ons DNA zit, is het altijd weer even wennen. Nou, ik vind het wel heel geweldig, want ik vind het gewoon heel fijn om te schaatsen. Gewoon kunstjes doen en draaien en stunten. Dus dat is gewoon allemaal heel leuk. Nou, in het begin is het best wel lastig, maar het gaat wel steeds beter. Ben je nog niet gevallen? Wel. Gaat heel goed, ja hoor. Weer even wennen natuurlijk in het begin. En het ijs is niet optimaal, maar leuk dat het weer kan. Heerlijk weertje. Morgen is het waarschijnlijk weer gebeurd, dus nog even van nemen. Was het nog even wennen toen je net op de schaatsen ging staan? Ja, na een paar jaar is het altijd weer even de stabiliteit vinden. Maar het is net als met fietsen, het verleer je niet. En, is het spuien van het werk of mag u gewoon lekker vrij vandaag? Ik heb vrij een halve middag, dus... Woensdag is altijd pappadag, dus dat komt goed uit. Ja, zeker. Ik had zondag al gezien dat het vandaag al een mooie dag zou worden. Dus ik had al voor vanmiddag een snipperdag aangevraagd. En dat is gelukt. Dus net goed getimed. Kom je? Hoppa! En mocht jij ook nog de schaatsen onder willen binden, op onze site en in de app staat een overzicht van alle toegankelijke schaatsplekken in Zeeland. Een zonovergoten strakblauwe winterdag vandaag, met iets minder wind dan gisteren, waardoor het niet zo koud en guur werd. Morgen gaat de wind draaien en komen de temperaturen boven het vriespunt uit. Vrijdag bewolkt met kans op een buitje. En dat geldt ook voor het weekend met af en toe een zonnetje. Dus wie nog wil schaatsen moet op gaan schieten. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.